Millimeter voor millimeter waren nieuwe 2 nije bregen over het Prinses Margrietkanaal bij Burgum te plak bracht. De gevaartes van beide boppen de 200 ton waren toch een druwende bok vervierd. Een spannende operatie, zeker maar dit nog in de achterholle. Wij hebben dit offline zonder eerst naar Alphen te zien op een manier zoals we dat altijd doen. Dus we checken alles wat de aannemer, die had het zelf ook al een keer gecheckt. Dat hebben we nog een keer gecheckt en toen hebben we er eigenlijk nog een halve sausje in gegooid. Hebben we het nog een keer gecontroleerd samen bij de aannemer. En dus we hebben vol vertrouwen dat dit helemaal goed gaat. En ik de gemeente had er alle vertrouwen in. Ik ben ervan overtuigd dat het helemaal correct rent. Er is een mooi draaiboek maken. Er is maar alles wat er gebeuren kan is rekken houden. Dus ik had er het volste vertrouwen in. Het incident van Verlinier Augustus in Alphen aan de Rijn speelt bij elke nien door de holle jood. Extra voorzichtig worden de beide bregen deadline en monteerd. Dit gaat heel stadig. Per deel ben we zo'n 12 uur aan het hijsen. En dan leidt er op zijn plak. En dan ben we nog ongeveer 4 uur aan het monteren per deel. Dus dan ben je 6 uur per onderdeel. De nije bregen moeten verzorgen dat er in de toekomst gruttere skippen over het PM-kanaal varen kunnen. Maar ik voor het orenverkeer ben de nije bregen wichtig. Dus de breg is heel belangrijk. Dat zien we dadelijk ik zien dat er afsluiten is. Want dan moeten mensen echt hele stikken om. Zeker als het vanuit Burgum naar het zuiden was. Dan moest af naar Kortse Tille Skoelenborg of dan moest naar Ljouwta. En dan merk je pas op hoe een beetje plakken dat je eigenlijk over het Prinses Margrietkanaal kennen. Voor de operatie van Joet moest het verkeer 2 keer 2 uren een orenroute kiezen. Begin van de middellijnen beide bregen dealen veilig te plak. De eerste auto's en fietsers kunnen na de simmer over de nije bregen.